29 mei, laat op de avond. Deze foto is genomen bij het vakbondsgebouw tegenover het voormalige departement van Financiën op de Pieter Maaiweg. De ledenvergadering was afgelopen en de mensen waren zeer boos. En ze liepen allemaal richting de Cinelandia bioscoop, waar we een steeds groter wordende groep mensen zagen die onder andere vuilnisbakken op straat smeten, een handjevol politieagenten met uitgetrokken pistool, etc. etc. We kunnen ons nog steeds herinneren dat toen gezaghebber Elias Morkos huiswaarts reed, zijn auto aan alle kanten geschopt werd en dat hij wonderbaarlijk zonder kleerscheuren verder kon rijden. De volgende dag, dus de eigenlijke 30 mei, zijn de onlusten zoals velen het weten bij de ingang van post 5 van de raffinaderij begonnen. Daar waren wij niet aanwezig. De allereerste foto die we genomen hebben was tegenover de kraamkliniek te Rio Canario, waar een Portugese ijskoman van zijn bestelwagen werd gehaald, de inhoud geplunderd en daarna staken ze de truck in de fik. Iets verderop, ter hoogte van Marnixschool, reed een Europees-Nederlandse vrouw de voortrekkende menigte tegemoet en ook zij onderging hetzelfde lot. Nobrega supermarkt, waar tegenwoordig Goisco gevestigd is, werd ook leeg geplunderd. Ze hebben echter het gebouw niet in brand gestoken omdat de eigenaar hun gesmeekt heeft alles maar mee te nemen zonder het gebouw te verwoesten. Als meestal het geval is, liepen tussen de stakers tientallen profiteurs die allen geen enkele goede bedoelingen hadden. Gewapend met ijzer, hout, staven en machetes ging een groep profiteurs de Amerikaanse bedrijf Texas Instruments op de Nieuwe Haven binnen, vernietigden daar een hoop apparatuur, joegen de angst aan de arme onschuldige arbeidsters die u hier kunt beschouwen met hun tranen in de ogen. Hier weer een andere vrachtwagen, deze keer volgeladen met Bata-schoenen, had de pech om juist op dat moment daar te rijden, waar de menigte juist vandaan kwam. Hij verloor de hele lading, terwijl 2 à 3 enorme stenen dwars door de voorruiten geslingerd werden. Ter hoogte van de benzinestation te Parera woonde een Europees-Nederlandse broeder die zijn woning verliet en juist in zijn auto wilde stappen, precies op het moment dat de menigte op de autorijweg tegenover zijn huis richting Fort Amsterdam liepen. Persoonlijk hebben we hem aangeraden om aan de achterkant van zijn woning te gaan schuilen totdat de menigte voorbij gelopen waren om een mogelijke confrontatie te vermijden, wat hij natuurlijk ook deed. Zijn auto die buiten stond moest het wel ontgelden. Ze hebben het totaal vernield, ondersteboven geduwd en in brand gestoken. Het enige wat deze man, die voor het belang van onze Curaçaose jeugd werkte, kon doen was ontroostbaar bitter staan janken. Aan het begin van de Kerkhofweg stond dit groepje bestaande uit amper 7 politieagenten die de zware taak hadden enkele honderden boze stakers tegen te houden opdat ze niet verder de stad in konden. Deze agenten incasseerden een regen van stenen die de menigte naar hun toe wierp. Deze foto die we later op de dag genomen hebben toont u een duidelijk beeld hoe intens het een en ander gegaan is. Op een gegeven moment trachtte deze arbeider zijn broeders tot bezinning te roepen, wat natuurlijk heel onmogelijk leek te zijn, door voor hun midden op de rijweg te gaan staan schreeuwen. Betreurenswaardig werd hij later in de heat of the action dodelijk getroffen door een politiekogel. Want om de aanwezige politiebarrière te doorbreken, heeft men getracht deze politietransport in brand te steken, om daarna met maan en macht brandend naar de politie te duwen. Deze laatsten grepen meteen naar hun dienstwapen, men hoorde politieschoten, terwijl iedereen natuurlijk wegholde naar een veilige plaats. Het was op dit moment alwaar Geraldina en Gutierrez hun leven verloren hebben, terwijl papa Wilson Dodet levensgevaarlijk gewond raakte. Ook een priester die getracht heeft met de boze menigte te communiceren, werd met grove insulten weggestuurd. Observeer hier een kapmes die geconfiskeerd werd, terwijl niet ver daarvandaan een van de veel in brand gestoken particuliere bestelwagens ter hoogte van Berg Altena. Deze agent was gewond geraakt door middel van hetzij een flinke steen of fles. En toen een van de stakers met hem probeerde te argumenteren, werd hij zo nijdig dat een van zijn collega's hem snel moest vasthouden. In de Columbusstraat
Iets voorbij La Confianza werd een pick-up voor de ingang van een kledingwinkel omgeduwd, in brand gestoken en in een minimum van tijd sloeg de brand door naar de 2 naastgelegen winkelpanden. En zie hier het resultaat van de dag daarna. Dit is Brede Straat Outerbande. Op het moment dat de VKC'ers in de straat opdoemden en alle plunderaars wegjaagden die inmiddels winkelcentrum Tauber en de platenzaak Discoteca Brion leeg geplunderd hadden. Het heeft niet lang geduurd dat ook deze monumentale panden in lichterlaaien werden gezet. Sleepboten droegen een steentje bij, maar het was onbegonnen werk, want Brionplein brandde nagenoeg compleet uit. 31 mei 's morgens. The day after toonde het zich van Poenda en Outerbande een zeer triest beeld, met vrijwilligers die nog altijd bezig waren met het helpen van bluswerk, winkeleigenaren die het weinige van wat er nog overgebleven was van hun eigendom weg probeerden te halen, splinternieuw verbrande auto's in showrooms, groot aantal compleet afgebrande kantoren en winkelpanden, gelijk aan een stad na een luchtbombardement. 30 mei 1969, zo'n 35 jaar geleden. De meest donkerste dag uit de historie van Curaçao. ...30 mei 1969. Ja, toen zat ik nog op school, op de lagere school. Ik was 9 jaar. En na een tijdje werden we allemaal opgehaald. Alle kinderen werden opgehaald door hun ouders. En mijn vader kwam ons dus ook ophalen. Mijn vader, Guillermo Rosario, die is dus schrijver. Hij is onlangs overleden. Hij heeft 2 boeken inderdaad erover geschreven. Nou, dat één anekdote van een van die boeken, zeker die Humor Caliente, wat mij heel goed is bijgebleven, was een plaatje van een man met op zijn rug een hele grote koelkast. En die vrouw die zegt tegen die man van, wacht eens even, ik heb jou een koelkast gevraagd met 2 deuren, niet met 1 deur. En dat vond ik zo geinig, dat was toch wel humor, ondanks de tragedie die die dag heeft plaatsgevonden. En dat gaf ook aan hoe hebberig mensen ook die dagen op een gegeven moment werden. Wat wel duidelijk is dat er dus in die tijd weinig respect was voor de bevolking vanuit de politiek. Eén verhaal bijvoorbeeld wat ik daar gehoord heb is dat mensen gaan solliciteren bij een restaurant of een café van Nederlanders. En men komt daar en men wordt afgewezen met de reden van, je spreekt niet genoeg Nederlands, niet goed genoeg Nederlands. En een tijd later blijkt dat men een vrouw van Dominicaanse afkomst heeft aangenomen die alleen maar Spaans spreekt en heel gebrekkig papiamento. En dan denk ik van, waar zijn we mee bezig? Het is maar even wachten totdat het weer zover is dat de bom nog een keer explodeert en dat we een tweede 30 mei 69 krijgen. 30 mei 1969 was ik in Nederland. Op 30 mei ben ik op een gegeven ogenblik niet lachen door mijn schoonzuster opgebeld met de mededeling dat er op Curaçao een revolutie gaande was. Ik kon het niet geloven, want ik heb Curaçao verlaten toen de zaak daar rustig was. Ik had een dubbele functie, nogal moeilijk. Hoofd sociale zaken, tevens bemiddelaar in arbeidsgeschillen. Beetje paradoxaal, maar waar.